censura no momento que de social overleg e me começa com nosso backpack ave viva overleg mas exitoso nós temos colega novo no caso que é o ministro de Justiça de Holanda minha palavra de felicitação para a posição aqui pero nós for visa também com o ministro novo com a direita de social overleg com hobby ânimo e com tá do sua contribuição hobby positivo nós a papi ave sobre diferente tema que regularmente está vindo back ou trata de justiça em país, permite que é muito importante para mira que tem crescimento de relação e tem aumento de interesse contínuo para uma contribuição de parte de todas as diferentes partes do reino para se garantizar que nós podemos aumentar a segurança de diferentes países do reino. Eu agradeço a colega para a contribuição, eu tenho a responsabilidade para presidir a reunião aqui, como quer que a reunião do Ministério da Tomada na Aruba, na Juni, e me agradeço também para a contribuição para ser possível que nós possamos terminar a reunião de forma exitosa. Me agradeço pela oportunidade e passo a palavra para os colegas do lado. Minister van Justitie en Veiligheid in Nederland ook beseft hoe zeg maar, de vraagstukken op de eilanden op het gebied van justitie, de rechtsstaat, daar ook werkelijk spelen. Nou, je hebt me beloofd, dat ga je me laten zien op Sint Maarten en wellicht ook op andere plekken. We hebben ook afgesproken, en dat vind ik zelf echt heel erg plezierig, omdat ik zie dat dat in Nederland echt gewoon een vraagstuk is. En we daar elke dag mee aan de slag moeten gaan. Dat is het vraagstuk van ondermijning, georganiseerde criminaliteit. Het feit dat jonge mensen gewoon een ongelooflijk foute wereld ingesleurd worden en hun hele toekomst vergallen. Omdat ze in zo'n crimineel netwerk terechtkomen. En dat is een thema waar we allemaal mee geconfronteerd worden, waar we allemaal een hele zware verantwoordelijkheid voor voelen. Dus ik ben ook heel blij dat je hebt aangegeven bereid te zijn om zeg maar, een wat verdiepend gesprek tussen ons allemaal daarover te organiseren op Sint Maarten. Daar verheug ik me op, alhoewel het woord verheugen in dit kader natuurlijk wat misplaatst is. Maar ik bedoel er wel mee te zeggen dat het echt belangrijk is dat we daar goede aandacht voor hebben. En dat ook onze mensen, de organisaties die ons dit werk kunnen laten doen, ook de komende maanden nemen om daar ook ons goede voorstellen op mee te geven. We gaan dadelijk ook nog iets belangrijks tekenen. Ook dat is wel prachtig dat ik dat meteen zo op een van mijn eerste dagen als minister mag meemaken. Maar ik sluit af door te zeggen dat ik het echt een aangenaam overleg vond. Dat het voor mij ook heel leerzaam was om een beeld te krijgen. Niet alleen van de collega's als persoon, maar ook van de landen die zij mogen vertegenwoordigen. En ik kijk uit naar een hele aangename en plezierige samenwerking met elkaar. Dank u wel. En verdade também aberto um nível overleg construtivo, caminha com nosso mira aberto nos as práticas concreto para assim nós conseguir combater criminalidade, seguro estão que trata na mina nos autoridade nós temos democracia, pero também estão com da cruza fronteira nós trabalhando duro conjuntamente com três outros países, para assim nós possamos para nos corso, pero naturalmente cone creca uma safe, nosso backpack seguro, caminha com o Caribe Série também um rol e nada nossa cone prioridade como país corso e naturalmente nós vai de acordo também com entre outros o projeto caminha com a menina local por cada trajeto para por vir a oficina de justiça de fiscal na papiamento, pero a la vez também nós as práticas concreto entre outros com Aruba, pero outro país também para o combatimento de criminalidade, para de nos jovens, o seguro do nosso futuro, nosso backpack, o seguro do país, nosso imenso uitdaging, pero nossa põe seguro é prioridade aqui para combater criminalidade lante e também se mesmo nós da parte de werkgroep ao Orlando e também na Aruba para a parte de secretariado para se nós seguir trabalhando para nos combater criminaliteit boven ons goederen. Moeten we wel erkennen dat de criminaliteit geen grenzen kent. En zo moeten wij ook samen met elkaar afspraken blijven maken en ook samen blijven optreden. En ook ben ik blij om dan ook te melden dat we de afspraak hebben gemaakt dat we ook strategisch met elkaar in januari een aparte dagdeel gaan inplannen. Waar we een aantal punten ook verder met elkaar kunnen gaan bespreken om dan tot afspraken te komen. Bijvoorbeeld ook op het gebied van ondermijning en wat ondermijning ook specifiek betekent op de verschillende eilanden. Want wellicht heeft dat in elke land wel net een ander invalshoek. Dus daar gaan we ook met elkaar in januari mee verder. En ik kijk uit naar een verdere samenwerking met de collega's en ik denk dat we mooi onderweg zijn. Ook al hebben we nu eigenlijk
in juni en weer met elkaar in september gezeten, merk ik wel dat het wel ten goede is van de samenwerking en de relatie. Dus ook al was het niet gepland, is het toch maar heel goed uitgekomen. Ik wil ook Aruba bedanken als gastland en natuurlijk, of als host. En dan natuurlijk als Nederland nu, dat jullie ons hier hebben kunnen ontvangen. Dus en nogmaals bedankt. En wij kijken ook uit, ik denk dat de collega's het goed hebben uitgelegd en samengevat over wat er vandaag is besproken. En mooi dat we inderdaad over kunnen gaan op ondertekening van de beëindiging van het vroegere protocol.